Hier ben in Bolsward, in mijn renstal zal ik maar zeggen. Ik heb wat met motorfietsen. Met leuke dingen, leuke mensen, leuke motorfietsen. En anders is anders. Daar houden we hiervan. En hoe maller, hoe leuker. Abnormale dingen. Iets wat je in de winkel niet kan kopen. Dan krijg je ook al bijzondere mensen binnen met bijzondere mensen en daar leuke dingen mee doen. Waar keep het straks nou? Speciale mensen met speciale ideeën die ze willen onderscheiden van de rest. Nou ja, we kunnen met een nieuwe auto kan je onderscheiden van de rest. Het duurt 2 dagen, heeft de buurman ook een. Je kan die onderscheiden met een mooie vrouw. Nou, die gaat na 5 jaar met de buurman er vandoor. En dit blijft gewoon, dit is mooi. Dit is het mooiste wat je als man zijnde kan bedenken, denk ik. Maar kerst aan de bocht ook maar een ding. Ja, nou dat is het leuke. Het leven moet een beetje spannend wezen. En zeker op zo'n ding. Dus dat is van tevoren even goed opletten. Inschatten en gas geven. Nou. Heb je de doodvrees is al afwaard. Dus dat doen we zo wat jaren gedaan heb. Wat is dat voor hoekje? Dat hoekje dat is eigenlijk een in memoriam hoekje. We hebben 2 weken geleden onze elektromotoren begraven. Die mocht maar 53 jaar worden. Nou, de man is dermate plotseling overleden dat we zijn aantekeningen hier nog hebben gevonden met zijn laatste bestelling die nog binnenkwam. En we zeggen van, daar doen we wat mee. We hebben een beetje een andere levensstijl als iemand anders misschien. En daar hoort ook bij dat degene die niet meer bij ons is, dat we daar ook een beetje om denken. En dat wordt binnenkort ingevuld volgende week met zijn laatste gereedschapjes. Zijn favoriete soldeerpotje, want ja, de man die mag graag in de berading knutselen. Zijn foto komt erbij en nou ja, we weten inmiddels ook wanneer die jarig zou zijn geweest, dat is 1 juli. Dus dan gaan we met z'n allen op een motor even een biertje doen bij hem. Zo werkt het hier ook. Dus het is heel wat meer dan even een motor in elkaar schroeven. Het is veel meer dan een motor in elkaar schroeven, ja. Dus je werkt om te leven en niet andersom.